Bij Blauwe Baaienkwekerij Sparkberry in Burgum gaan ze het dreig dit jaar. Er zijn wat uitdagingen dit jaar. Vooral in de personele bezetting. We hebben gewoon 4 meer mensen. Daar komt het wel. We plukken voornamelijk met mensen uit Polen. Economie loopt daarom. Brandstof is duur. Om hier te komen is duur. Prijzen zijn slecht, over het algemeen. Dus ja, je kan ze maar afvallen betalen. En dat is gewoon natuurlijk met mijn leen. Maar worsten we graag wat meer aan. Maar ja, daarom dit er net. En dus ja, dan krijg je de meesten net. Daar komt het op del. Dus we bezoeken met 12 tot 15 meesten plukken. Maar we zijn al maar 4 van plukken. Zo dapper en zo goed dat het gaat. En ja, de rest moet hingen blijven. Of rammelen we eraf voor in de vriezer. Voor sap of jam of suks. Een groot deel van de blauwe bijen gaat naar de groothandel. Maar toch de lege prijs houden ze daar neer aan oor. Het deel wat net plukt worden kan, gaat verlen. En dat ducht zeer. Nou, ik had er net zoveel plezier in als vorige jaren net. Nee. En, nee, leuk is net. Nee. Nee, maar dat was zelf ook wel wat vertellen, neem ik aan. Ja, bij voorkeur wel. Ja, we hebben nou weinig meesken. Dus je bent... ja, je bent extra taken aan het invullen zelf. Ja, we werken nu gewoon 100 uur in de week, zonder toedrillen. Mijn heid bij die 60, die werken ook 100 uur. Dat kan niet. No? Dat moet een beetje normaal. Dat moet gewoon 50, 60 uur wezen, maar ophouden. Maar wie moet er gewoon alles zelf doen. En dan op een gegeven moment houdt het op. Om toch nog iets te vertellen, verkopen ze hun eigen producten en dat van collega's in hun eigen winkeltje. Zij verkopen spul van ons, wij verkopen spul van hun. En zo together kun je de lokale gemeenschap betjenen van een breed palet aan fruitmogelijkheden. En dan heb ik wat om te bieden, want als mensen alleen nog voor een bakje blauwe bessen komen matten, dan komen ze natuurlijk ook net. Dat kan ik net verwachten. Dus dit is de toekomst. Om de laatste bijen nog te redden, kunnen mensen van Almanje een Amerika keepje en zelfs hun bijen plukken. En dat plukken dat komt er nog wel op aan, want ze zijn net al tegelijk riep. En ze zijn net al heel, soms zitten er stikken ertussen. Jullie maar weer voort even apart gooien. En we plukken natuurlijk alleen maar riepe bessen. En door zo zeggen ze, die bessen zijn er zo, huppa, en één keer raust alles eraf en verkeer die bende. Maar zo werkt het dus net. Dus het komt er echt op aan, dus het is echt een specialisme. Nou, en zo plukken wij nog even terug. En dan zien we dat we nog per hectare leeg krijgen. En dan durf je het best om er wat van te maken.